Hallo, welkom op mijn YouTube-kanaal. Mijn naam is Leroy en ik ga vandaag de Open Orakel Dagkaart reading doen voor 21 oktober 2022. Ik ga drie kaarten voor jou nemen. En de derde kaart. De eerste kaart is voor vandaag Mintakan, naar huis verlangen, erbij horen lichtwerkers. Oké. Dit kan ervoor staan dat jij jezelf even niet helemaal op je plek voelt, of dat je even uit balans bent en dat je ook eigenlijk even een beetje een verlangen hebt om meer het thuiskomen te ervaren in jouw hogere trilling. Om bij bepaalde dingen misschien meer erbij te willen horen, misschien wij meer verbinding maken met andere lichtwerkers. Ga er vandaag even meer op onderzoek naar en ga dan ook je stappen daarin zetten, wetende dat je niet alleen bent, dat je er ook niet alleen voor staat en dat je ook die stap mag gaan nemen. De tweede kaart is Sterrenbroeders. Energie van Horus, bescherming, veiligheid en vertrouwen zijn de sleutelwoorden, oké? Wetende dus dat je beschermd bent, dat je mag vertrouwen en dat je ook veiligheid om jou heen is. En de derde kaart is innerlijk weten daar meer op te gaan vertrouwen, oké? Vandaag is ook echt even een dag om meer gebruik te maken met je spiritualiteit, meer je stappen daarin te gaan nemen. Misschien wij wel in een bepaalde workshop voor bepaalde dingen aanmelden of bepaalde andere stappen zetten. Ga er vandaag dan even extra energie en aandacht aan geven, wetende dat het jou ook veel gaat kunnen brengen. Vertrouw op je innerlijk weten en zet je stappen en vertrouw ook op je veiligheid en weet dat je er niet alleen voor staat vanuit de andere zijde. Oké, drie prachtige kaarten wat je kan gaan combineren. We werken vandaag misschien even extra met de kleuren wit en goud, moet ik je zeggen. Wit om te verlichten, goud om te creëren, te manifesteren. Ga dit durven te doen. In ieder geval bedankt voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En laat hieronder natuurlijk even een reactie achter. Vergeet je dan ook even niet te abonneren op mijn YouTube-kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Tot de volgende keer. Hoi hoi.